Vandaag zijn we op bezoek bij het klompatelier in Groede. Ik heb zin om klompen te maken. Jij ook? Jij komt even kijken hoe klompen gemaakt werden, hè? Dan wordt een klomp natuurlijk van hout gemaakt. Waar halen we dat vandaan? Van een boom. Dus die boom die hakken we neer met een bijl, hè? Die gaat ondersteboven. Dat kunnen we natuurlijk met zo'n fantastisch mooie zaag doen die daar staat. Dat doe je met z'n tweeën, hè? Dus allebei, zo, hup. Dan kun je zo'n stuk uit de boom zagen. Maar dan zijn we er nog niet. Kijk, we moeten natuurlijk blokken daarvan maken. Kijk, hier zie je een blok, want dat wordt een klomp. Zie je het? Zo'n blok, dan kunnen we natuurlijk een beetje in vorm hakken met een bijl. Die bijl die gebruiken we natuurlijk alleen voor het grove werk, hè? Om een beetje fijn te snijden hebben we natuurlijk een heel mooi mes. En dan kun je de hele vorm van de klomp mee snijden. Kijk, en dan hebben we natuurlijk nog een probleem. Zo kan je hem niet aantrekken. Zie je dat? Dus als we een paar klompen hebben, dan spannen we die in. En dan kunnen we die met verschillende gereedschappen. Dan heb je een mooie klompenguts. En dit is natuurlijk het moeilijkste, want er moet een voetvorm in een klomp zitten. Hè. Moet je zomaar even komen kijken. En die moet je er helemaal met de hand insnijden. Hey, ik heb klompen gevonden en het lijkt me superleuk om het logo erin te hebben. Hier, kijk. Dat asje met die streepjes erbij. Die wil je erin gesneden hebben. Kan Oh, dat gaat wel lukken. Dat gaat wel lukken. Nou, even naar binnen. Hè? Zo. En, is dat bijna klaar? Hé Wim, nou het begint al te vorderen hoor. Kijk, deze is al klaar. Wow, die is mooi. Deze moet nog een stukje werken. Zo. Wat vind je er zo van? Ze zijn echt mooi, echt een scheldmondklompen. Ja, die heeft niemand, hè? Ik heb een nieuwe klompen gekregen bij de klompmakerij in Groede. Tot ziens!